Het is ongeveer een jaar geleden begonnen, in oktober 2009, dat ik op een basisschool kwam voor gewoon schoolbezoek en ineens die grote digitale schoolborden zag en dacht van wat ontzettend handig stond. Ik geef het eerste hoofdstuk van het boek geef ik weg, dat kunnen kinderen lezen. En ik doe er wat oefeningen bij, zodat ze ook echt in de klas iets met een boek kunnen gaan doen. Dit is een andere digibordles van het eerste leesboekje. Er zitten er 6 in een koffertje, maar ik geef dus het eerste boekje geef ik weg. En er zit ook een oefening bij. Ik bied ze aan op mijn eigen website, die zie je daarboven. Maar er zijn ook algemene websites waarop digibordlessen staan. En daar bied ik ze ook aan. En dan wordt dus ook veelvuldig gedownload. Via Twitter kwam toen een schoolleverancier bij mij en die zei, wil jij ook betaalde digibordlessen gaan maken? Die had zo het idee van, dan doen we jouw boek met een digibordles in een pakket en dat gaan we aan scholen leveren. Maar qua rechten werd dat een beetje lastig, want die boeken die worden via de uitgeverij geleverd. Die digibordles die gaf ik al gratis weg. Dus toen zei ik tegen die leverancier, ik vind het een heel leuk idee. Maar dan doe ik het liefst van een boek uit mijn backlist. Boven zie je een plaatje van de intro. Daaronder zie je een plaatje van de kleur groen. Daar kom je dus op. En dan kun je dus met de klas gaan kijken van wat is er allemaal groen en wat zie je in de tekening. Er zit geluid bij. Ik heb alles voorgelezen. En je kunt dus ook op de geluidsbutton klikken. En dan hoor je mij het gedicht of het verhaal voorlezen. Er zit een spelletje in, een soort schaduwvorm, die moet je zoeken. Dit is dan een kikker en dan kan je rechts op de kikker klikken en dan gaat die kikker ook naar die schaduwvorm toe. Dus op die manier kun je dus in de klas wat spelletjes doen. Een verhaal. En dat biedt die schoolleverancier op zijn website nu te koop aan. Dit zijn leesboekjes die ik heb gemaakt voor een tijdschrift, er gebeurde ook niets meer mee. En die heb ik omgevormd tot leesboekjes voor Digibord. En daar heb ik ook extra informatie in gestopt, ook filmpjes soms van schooltelevisie of van, ja, alles kan op zo'n digibord. En het grappige hiervan is dat ik ook aan het eind daarvan een schrijfoefening geef. Ik leg een beetje uit hoe ik dat verhaal bedacht heb aan die klas, via dat, dus die les. En dan kunnen ze zelf een verhaaltje gaan schrijven. Ik heb er een website bij gemaakt, Schrijven met Mus, en daar kunnen ze dus als klas hun materiaal uploaden. Dus op die manier kom ik via die digibordles zelf in contact met die scholen. Toen dacht ik van, nou, dit is voor scholen, maar het is ook wel leuk om iets voor de thuismarkt te doen. En een gedeelte van die digibordlessen, bijvoorbeeld zat bij Pigmentus een handleiding waarin alle verhaaltjes en illustraties staan. En dat was, denk ik, ja, dat is eigenlijk gewoon een e-book. Dus waarom zou ik dit alleen aan scholen leveren en niet ook kijken of mensen thuis daar belangstelling voor hebben? Dus toen heb ik een website opgezet, bookstodownload.nl. Mijn eigen webwinkel, waarin ik dan heb uitgeprobeerd in hoeverre de belangstelling is voor e-boeken. Ik heb, behalve via mijn eigen webwinkel, waar natuurlijk nog niet zo heel veel mensen opkomen, omdat dat nog niet zo bekend is, dacht ik, zou het ook leuk zijn als ik bij bol.com ben en bij e-book.nl. Dus dat heb ik allemaal uitgezocht van wat kan daar, wat kan bijvoorbeeld bij Lulu of Bumbo, waar wil je als schrijver wel en niet tussen zitten. Al die projecten contact gehad met illustratoren, afspraken met hun gemaakt, overeenkomsten over vergoedingen. Ik heb contact gehad met de uitgevers, et cetera. Ik doe het heel snel. Ik heb daar een e-book over geschreven, digitaal publiceren. Waar ik nu dit allemaal uitleg, want het is inderdaad erg veel om het nu te doen. En als laatste heb ik een iPad-applicatie gemaakt van een prentenboek. Dat is deze. Timo en het toverboek. Voor mij is het dus niet zo verwoestend, dat e-book. Het heeft juist heel veel extra mogelijkheden. Met zo'n iPad kun je schudden en er zit een touchscreen op. En dit verhaal gaat over een jongetje wat een boek krijgt waar je echt induikt als je het opent. Maar je mag het vooral niet schudden, want er raakt alles door de war. Dus als je met die iPad gaat schudden, dan gaat het hele boek gaat door de war. Ook hiervoor heb ik het niet alleen gedaan. Dit heb ik met twee, een animator en een iPad-applicator gemaakt. Ze zijn er allebei, ze hebben ook allebei een iPad mee. Dus als je het wil zien, dan kun je het in de pauze even op hun iPad kijken. En ik heb ook inmiddels een agent die mij met al deze dingen helpt, want het is best veel. Ik was een schrijver en vormgever. Ik ben nu ook verkoper en uitgever geworden. Dat is niet iets wat ik alle schrijvers zelf zie doen.
Ik denk dat uitgevers heel belangrijk blijven en ik hoop dat zij ook een hele, dat ze hier actiever in gaan worden, zodat alle schrijvers dit ook niet zelf hoeven uit te zoeken. Daarnaast verwacht ik dat er bedrijven komen die schrijvers die wel zelf hun backlist willen exploiteren kunnen gaan helpen. Ik hoop dat schrijvers dus rustig kunnen blijven schrijven en ook een beter inkomen gaan genereren uit hun werk. En dat er hele mooie zowel analoge als digitale kinderboeken blijven. Dus voor mij is dat e-book niet zo alles verwoestend.